Frank Scheffer, filmmaker. Je hebt een reeks indrukwekkende films op je naam staan. Ze gaan bijna allemaal over muziek. Mm-hmm. Waar begon die passie voor muziek? Nou, eigenlijk zo vroeg als ik me kan herinneren. Als klein kind. Ik had wel een oudere broer en zus die platen draaiden. Dus ik hoorde wel muziek, maar een vierjarig jongetje, als we dan door de bossen renden met mijn vrienden. En dan speelde er de hele tijd muziek door mijn hoofd. Waar waren die bossen? In Venlo. Mooie bossen. Mm. En op een of andere manier kon ik dat, als ik iets gehoord had en iets mooi vond, ook reproduceren in mijn hoofd. Dus ik zong dat ook mee. En mijn vriendjes die keken me zo. Wat zit die nou gek te doen, weet je hoor. En wat voor muziek hield je van als jongetje? Ik vond toen de Beatles wel goed. En ik kan me herinneren dat ik zondagochtends bijvoorbeeld, als iedereen nog lag te slapen, de platenspeler uit de woonkamer naar de keuken nam, weet je, met zo'n deksel, met zo'n speaker erin. En dan zat ik die singeltjes te draaien en mee te zingen. Waarom moest hij naar de keuken eigenlijk? Nou, omdat iedereen lag nog te slapen. Dus dat was het rustigste punt. Dan kon ik de volume wat hoger zetten. Help, I need somebody. Help. Muziek waar jij films over bent gaan maken is de klassieke muziek van de 20e eeuw. Hmm. Waar begon die liefde? Toen ik een jaar of 7, 8 was, kreeg mijn vader van mijn broer een LP voor zijn verjaardag van Johann Sebastian Bach, de Goldberg-variation. En die werd door mijn vader nooit gedraaid. Dus ik zette die vaker op en ik vond het fascinerend. Daarna, toen ik wat ouder was, 12, 13, had je een Nederlandse popband die heette The Exception. Mm-hmm. En die speelde klassieke muziek, Adagio van Bach of andere nummers, maar dan op een poppy manier. En na 2 weken was ik daar geheel op uitgeluisterd. Ik vond het absoluut niet meer interessant. En er was iemand op de middelbare school die had een LP van Frank Zappa gekregen. We are only in it for the money. Ja. Ik kan me nog goed herinneren, in de fietsenstalling van het Thomas College in Venlo heb ik toen de Exception gerold voor We Are Only In It For The Money. En dat is, geloof ik, wel de beste deal die ik ooit gemaakt heb. Want toen ik die plaat mee naar huis nam en opzette, dat was een soort van explosie in mijn hoofd. Ik vond het zoveel verschillende klanken en geluiden en helemaal fascinerend. Het was ingewikkelde muziek voor een jongetje van 12. Nou, voor mij niet. Ik vond dat juist heerlijk dat er zoveel klanken waren die ik niet kende. I'm gonna tell you the way it is, and I'm not gonna be kind or easy. Your whole attitude stinks, I say, and the life you lead is completely empty. Your head, your mind is dead. You don't even know what I just said. That's you, American woman. Stravinsky ontdekte ik plotseling. Het Sacre natuurlijk, maar ook octet. Fascinerend. Allemaal dingen die ook door Zappa aangereikt werden. Wat vertelde hij jou dan toen? Hij raakte mij. Wat vertelde die je? Nou, op de allereerste plaats raakte die mij. Want dat is natuurlijk lastig met muziek. Muziek is een abstract medium. Daar kun je moeilijk over praten wat muziek vertelt. Vind ik. Ik geloof ook niet dat ik bijvoorbeeld als ik beelden maak met muziek, dat ik de beelden kan maken zoals de muziek is. Dat vind ik absolute onzin. Je hebt oren om te horen en je hebt ogen om te kijken, en dat zijn twee verschillende dingen. I also got a hold of an album called The Rite of Spring. It was on a little cheapo label, $1.98 thing. And that excited me too. I thought, boy, if anybody could make a missing link between Edgar Varese and Igor Stravinsky, that'd be pretty nifty.
Mag ik iets raars vragen? Misschien aan een katholieke jongen uit Venlo. Zou jij jezelf een boeddhist noemen? Ah, absoluut. In de zin van... Ik heb ooit de Dalai Lama van Tibet ontmoet. In oktober 82, om precies te zijn. Hebben we toen opnames gemaakt van een heel bijzondere initiatie van de Dalai Lama, de Avalokiteshvara-initiatie. Ik heb eigenlijk onmiddellijk een sympathie gekregen voor het gedachtegoed. Wat betekent dat gedachtegoed voor jou? Nou ja, heel simpel. Het eerste wat bij mij binnenkwam is dat alles waar je aan hecht, zorgt voor pijn. Hmm. En alle mensen zijn hetzelfde in de zin van niemand wil pijn lijden. Dus of het nou materieel is of immaterieel, als je ergens aan hecht, dan zorgt het voor suffering, voor pijn lijden. En ik vond dat zoiets van niet zozeer religieus, maar ook praktisch. The practice of compassion and how to say the altruism, these are, I regard not as a religious practice, but this is something principle in human life. So whether we, regardless you believe in God, or regardless you believe next rebirth, so long we are human beings. We live in this, we are alive in this world. So long we are remain in this planet, we need compassion and kindness. Boven deze gesprekken over muziek hangen de zes paramita's. Mm. De zes hartswijsheden van het boeddhisme. Een soort de 10 geboden voor het christendom. Maar ik wilde jou 3 voorleggen. Met de vraag of je ze kan associëren met componisten die jij bewondert. Waar je films over hebt gemaakt. En dan begin ik met vrijgevigheid. Ja, bij vrijgevigheid moet ik toch onmiddellijk denken aan Frank Zappa. In de documentaires die ik ook over hem heb gemaakt, wat naar voren komt, de manier waarop hij met de muzici die in zijn bands zaten gewerkt heeft. Wat ze allemaal zeggen, dat Frank haalde iets uit ons waar we zelf nog geen eens te weten van hadden dat het in ons zat. En dat is natuurlijk een bepaalde vorm van vrijgevigheid om iemand meer dan zichzelf te kunnen laten zijn. Frank said, you should play synthesizers. And I said, I don't want to play synthesizers. And Frank says, right to my face, he said, you take yourself too seriously and you don't invest in yourself enough. Frank detested the mere word of being heavy musically. Because he was heavy musically. Oh, hold it! Oh, God, we're coming together! You know, I play Bach chorale, you know. I wanted to play Mozart or some jazz, you know. I wanted to be heavy, you know. And as I said before, he detested the word heavy. So, but anyway, he says, I tell you what I'm going to do. I'm just going to buy you a synthesizer and I'm going to put it on your keyboard. And whenever you feel like messing with it, you know, he says, you may bump it every now and then, it'll make a sound. And then, I'll just leave it there. And so he left it there, and occasionally I would start, you know, I would come in before rehearsal and I would, it would make a noise. And then I would push it in and I don't want to play that. What Frank, denk ik, deed is doorbreken van condities. Bij zijn muzici, ook omdat zijn eigen muziek zo geavanceerd was op een bepaalde manier. Moest hij dat doen? I said, I can't do this, Frank. So he put it there one day, and then he had Ian set up a little sound for me. And I started playing, and I was like, wow, this is pretty cool. And you could bend notes. You could bend notes. I'm a piano player, you can't bend notes. I can bend notes. I mean, I can be like Johnny Guitar Watson, or I can play the blues on a synthesizer. I said, that's it. Thank you.
Een andere parameter. Ja. De discipline. Ja, met de discipline moet ik toch onmiddellijk denken aan John Cage. Daar moet ik toch een beetje uitleggen wie John is, ook in de tijdsgeest. John is iemand die in 1954 een compositie heeft geschreven met de titel 433. En dat is eigenlijk het einde van de muzikale traditie zoals wij die kennen vanuit het Westen, weet je wel. Barok, romantiek, moderne muziek. Want 433 was voor de tijd van 4 minuten en 33 seconden, waarbij de muzikus dus een stopwatch indrukt. En achter de piano zit, de klep van de piano dicht doet, met zijn handen over elkaar gaat zitten en luistert. En alle geluiden die hij hoort, is de muziek. En ook als je 4,33 omrekent naar secondes, kom je op 273 seconden. En dat is dus absoluut een nulpunt, daar waar de atomen ophouden te vibreren. Hij wilde een totaal nieuw perspectief laten zien van hoe je kunt luisteren. Wat muziek is überhaupt. Hoe je jezelf kunt bevrijden van de condities die van jongs af aan op ons gelegd worden. En het interessante is dat hij daarvoor die methode koos van toevalsoperaties, gebaseerd op de I Ching. Dus met behulp van het gooien van muntjes antwoorden krijgt. Dus niet zoals wij normaal gewend zijn keuzes maken, maar vragen formuleren die je door middel van de I Ching en toeval laat beantwoorden. Zodat hij zichzelf kon openen voor het universum. En daarvoor moet je je dus, wil je dat doen, moet je enorm disciplineren. Want wil je bevrijden van je smaak, van je ego, van je vooroordelen, moet je je enorm disciplineren. En dus het werken met de I Ching zoals hij mij dat ook geleerd heeft, is je kunt niet even wat joemelen tussendoor, weet je wel. Even wat anders doen. Je moet heel erg gedisciplineerd vasthouden aan dat wat de antwoorden. Maar consequent vasthouden aan het toeval. Als een monnik binnen die methode vasthouden en gewoon van boven naar onder werken en zonder dat je ego daar invloed op heeft. En dat is een absolute vorm van discipline. Dan pas heb je een ervaring. Het onmogelijke mogelijk maken. Ik vind John met name iemand, een soort godvader van de 21ste eeuw, die ons hoofd eigenlijk opent voor die mogelijkheden. Want een prachtig idee van hem. De ideeën buiten je hoofd openen je hoofd beter dan de ideeën in je hoofd. Mooi. I think inspired is the right word. I was inspired by Oscar Fischinger, who said that everything in the world has a spirit, and that spirit is released by that thing's being set into vibration. Een derde parameter, het geduld. Ja, dan moet ik denken aan Elliot. Elliot Carter. Met Elliot heb ik 25... Heb ik eerst een documentaire gemaakt in 87 met John Cage en Elliot Carter, Time is Music. En ik was zo, hoe zeg je dat, gefascineerd door Elliot Carter. Zijn muziek, vrij complexe muziek. Maar vooral ook zijn menselijkheid. Een enorm amabel, sympathiek iemand. Hij is nu 101. Dus hij weet wat geduld betekent. Nou ja, hij is een laadbloeier. En hij heeft in de beginperiode, en dan spreek ik over vanaf zijn 35ste, 40ste. Dus laat in zijn leven. Dat hij een paar jaar deed over één compositie. En het zijn enorme, complexe vlechtwerken. Maar voor hem een representatie van de maatschappij. De instrumenten zijn als karakters, dus menselijk.
Hij is een absolute meester om het karakter van een instrument te kunnen becomponeren, zeg maar. Om daar muziek voor te schrijven, zodat het beste uit een klarinet komt of het beste uit een hoorn komt. Heeft hij het geduld om te wachten tot mensen klaar zijn om zijn muziek te begrijpen? Nou ja, misschien is hij ook wel zijn tijd flink vooruit. Maar goed, ik bedoel, zoals Verrijzen zegt, mensen zijn niet hun tijd vooruit, maar de rest ligt gewoon achter. Het is een heel interessant statement van hem in mijn film A Labyrinth of Time. En daarin is een van zijn laatste statements dat de wereld wordt meer en meer gecompliceerd. En het enige wat we moeten doen is cleverder worden. And then they will like my music. Vorig jaar op het filmfestival in Venetië kwam je laatste grote componistenfilm uit. Edgar Varese, The One All Alone. Wie was Edgar Varese voor jou? Nou ja, eigenlijk als je helemaal teruggaat naar dat begin. Naar dat moment waarop ik op die hoes van Frank Zappa, We Only In It Las, The Present Day Composer Refuses To Die, Edgar Varese. En nadat ik die LP de volgende dag op had gezet en dacht van, mijn god, wat is dat? Wat? Ik begreep daar helemaal niets van. Iets raakte mij. Ik begreep daar helemaal niets van. Maar iets raakte mij. En eigenlijk kun je stellen, na bijna 30 filmen, ongeveer 30 documentaires die ik gemaakt heb, dat het zaadje voor de fascinatie die ik heb voor die muziek toen gelegd is. Dus in retrospectief was het dat moment. Je bent 30 jaar op zoek geweest naar dat ene. Wat zit daar achter Verrijzen? En ik moet je zeggen, ik heb een 90 minuten durende film gemaakt. Lang aan gewerkt. En ik ben er nog steeds niet achter. Godzijdank. Kijk, Verrijzen voor mij is een componist die ook de consequenties heeft genomen voor de ontdekkingen in de wetenschap in de 20e eeuw. Bijvoorbeeld de relativiteitstheorie van Einstein. Maar nog meer, kwantummechanica. Dus het idee van kwantummechanica waar massa en energie met elkaar vermengen. Dat het niet meer duidelijk is wat. En het kan ook veranderen. Het kan plotseling van energie naar massa. Dat is een. Hoe vertaalde hij dat naar muziek? Hij heeft daarop willen reageren. En op een fascinerende manier. Door bijvoorbeeld tijd niet meer zo te gebruiken zoals de componisten daarvoor gebruikten. Namelijk een ontwikkelingsproces in de muziek. Het zijn klanken, zoals hij ze ook noemt, intelligent bodies of sound moving to space.
En wat doet hij daar nou? Hij zoekt binnen die instrumenten die hij gebruikt, zoekt hij exact de goede punt van het instrument op waar die het meest helder vibreert, waar de ziel van het instrument het meest naar buiten komt. Wat mij zo fascineert uiteindelijk is dat hij die nieuwe weg niet alleen maar in het moderne heeft gevonden, in nieuwe technologieën, maar ook archaïs, dus oude culturen zoals de Maya-cultuur. Hij heeft in 1949 voor het eerst een assistent genomen en dat was een Chinees. Hmm. Waar hij met kon praten over Chinese muziek. En die combinatie dus tussen wat in vele culturen zich al ontwikkeld heeft, plus de wetenschap van onze moderne tijd, daar heeft hij van begrepen dat je die bij elkaar moet voegen. Om een compleet beeld te krijgen. Want een hele hoop is namelijk al ontdekt, vroeger, door andere culturen. Dan lijkt mij een film van 1,5 uur nog veel te kort om dat te doen. Mm. Toch heb je een structuur weten te vinden voor die film over dat oeverloze universum van Varese. Nou ja, kijk. Hoe zat die structuur in elkaar? Het is een beetje zo, Chris. Dat, zoals de oude gildes in de middeleeuwen werkten, je hebt 3 fases. Je hebt een studentenfase waarin je je idee ontwikkelt. Dan heb je een middenfase waarin je je vakmanschap ontwikkelt. En dan hopelijk kom je, als je goed en hard genoeg werkt, tot een meesterfase waarin je dan vrij kunt voelen en je ding kunt doen. En ik beschouw de Varese-film als de eindfilm van die middenfase, waarin ik dus alle verworvenheden van 20 jaar hard werken, want film maken is gewoon hard werken, dat culmineert allemaal in die film. Je wil niet een plaatje bij een muziekje maken. Nee. Je wil iets toevoegen of antwoorden op de muziek. Hoe begin je daarmee? Ja, dat is een bepaalde methode van werken die ik ontwikkeld heb, wat ik noem principiële transformatie. Dat heb ik uit het boek van Vasily Kandinsky. Ik weet niet precies wat de Nederlandse vertaling is. Dat is Geistige in der Kunst. Mm-hmm. Waarin hij beschrijft dat muziek de rijkste muze is en de rijkste leermeesteres is van alle kunsten. Omdat muziek het meest immaterieel is. Het meest abstract is. Dus als je wilt werken vanuit je innerlijke noodzaak, dus niet de natuur wilt imiteren, maar vanuit een innerlijke noodzaak wilt werken, kijken alle andere kunsten met afgunst naar de vrijheid die een componist heeft. Dus zeg maar, niet hetzelfde doen als de muziek, maar het principe wat in de muziek zit, wat de muziek mee gemaakt heeft, dus zeg maar structuur en stijl, dat kun je transformeren naar een andere muziek, naar een andere kunst. En in mijn geval film. Dus dat heb ik ontwikkeld als een manier van werken. Waarin ik telkens naar de structuur en het karakter van een muziekstuk. Want het gaat bij mij dus meer om de muziek zelf in mijn films dan om de biografie van de componist. Jezelf nu meester mag noemen. En dat mag. Nou, een beetje beginnend erop te lijken. Als we dat nou even zeggen, wat ga je doen nu je het meesterschap onder de knie hebt? Nou ja, dat is, kijk, wat dat betreft, ik ben natuurlijk heel erg gefascineerd en altijd geweest over Oosters denken.
Wat zeker toen ik ook die film over de Dalai Lama van Tibet heeft gemaakt, zich echt in mij geworteld heeft. En ook met Cage, natuurlijk, met zijn Oosterse filosofie. Maar fascinerend vind ik dat wij in het Westen altijd een lineaire ontwikkeling hebben. Alles moet vernieuwd worden, alles moet voortdurend veranderen, maar ook vernieuwen. En ik denk dat dat een misvatting is. In het Oosten is het denken meer cyclisch. Zoals de natuur zelf, met seizoenen. En dus, bijvoorbeeld in een leven kun je ook terugkeren naar een enorm belangrijk moment, zoals het moment van verrijzen. Het moment dat je hem ontdekte? Het moment dat ik hem ontdekte en dat moment opnieuw herleven later in je leven, met de ervaring die je in de tussentijd hebt opgedaan, om te begrijpen wat je toen eigenlijk ervaarde. Opdat je dan door kunt gaan in een nieuwe cyclus. En ik heb nu het idee dat ik in een nieuwe cyclus terecht ben gekomen van film maken. Heb ik altijd met die componistenfilms ben ik op zoek geweest naar de ziel in de muziek. Nu wil ik de mens zelf incorporeren, erbij betrekken. Ik heb vreselijk moeite met politiek. Ik geloof daar niet in. Ik vind het een heel doorzichtig spel. En ik ben eigenlijk veel meer geïnteresseerd in culturele, filosofische gedachtegang. Die gaan over mentaliteit. Een mentaliteit die wij... Kijk, we weten nu met z'n allen dat we de wereld echt behoorlijk naar de kloten aan het helpen zijn. En niet alleen wij hier in het Westen, maar de hele wereld. En dat verbindt ons. En de culturele dialoog is wat mij betreft de belangrijkste... als kunstenaar de belangrijkste uiting om me mee bezig te houden. Omdat ik mij een wereldburger voel. Ja. Ik voel mij niet alleen maar Nederlander. Dat probeer ik ook in mijn werk. Probeer ik als een wereldburger films te maken. En niet meer beperkt aan een bepaalde regio. Een goed voorbeeld voor... wat mij betreft voor die juxtapositie, die dialoog, culturele dialoog, is een kort filmpje wat afgelopen april in Buenos Aires in première is gegaan. Dat heet Five Elements. Het beeld bestaat uit een Tai Chi meester die ik in Tao Klooster in China heb gefilmd. En ik heb daar gewoon Weban Six Bagatelles opgezet. En die twee hebben helemaal niets met elkaar te maken. En plotseling in de film wordt het een eigen entiteit, alsof die op een of andere manier bij elkaar horen. Nou, zoiets maakt mij echt waanzinnig gelukkig. Ik geloof dat we heel veel met elkaar hebben bij mensen. En ik denk dat we daar hard aan toe zijn. En een echte mentaliteitsverandering in deze wereld. En ik bedoel, wat ik eraan bijdraag... Luister, er is één ding van John wat ik geweldig vind en wat ik mijn leven lang bij me draag. En dat is... How to improve the world. You make only matters worse. Dus ik bedoel, ik weet niet, ik doe mijn ding, weet je wel. Met alle liefde. Doe je ding. Dank je wel. Merci. Dit najaar zendt De Bos een uniek spiritueel spelprogramma uit dat kandidaten en kijkers nieuwe inzichten geeft in aloude levensvragen. Wilt u als kandidaat aan dit spelprogramma meedoen? Kijk dan op de website van de Boeddhistische Omroep voor meer informatie. boeddhistischeomroep.nl